Na ga bouwer cut meach in fat noch, hè? No, I. Yeah, nish kamatin. Oh well. Spoon who's in the doing the trog aan nog gedediske. Huh? Je found a goon in roots and piece on finding the television. Ishke stille maar geskerle gar gaiv. Well, hij dan nog gejekko, hè? Fat blien kun jalan. Kun toilet te stayake. Kun television. Huh? A BBC Holland. Castaway 2000. Ah, gluik. Han aan het ediske ha tak het tarrense. Så jelan kara hakat. Had ik goed pot noodles. Vee met nog maar spare weer te weer gehoord als een neerlang. Had ik goor ach isat. Ai. Biet ik kisje hele met speciaal meer dan chakat, hè? Hey, nou lag helikopter aan de nog. Weet kamal door je met boot, hè? Ga je more na te deze voor een live helikopter. Chilling op ik. Lach, han aan het ediske haat ach het tarrense. Sul kimmer als het kun sjat noenje. A gal ora, nee? Ora nee deze. Oh shitty vision dar and show way the line big mobian. Goed ik zin chakat eentje na ga right enough. Na bes karat ga heen. Roet nach bi. Laas nach aan het ediske haat. Kom in de kentje als het blaait. Hij is nog een ponies wegkakken. Die had chin handy. Lach. Jay Daniel is een jelan per wel na Castaway. Edeske. Gaan jij Tarrense? Edeske. Tarrense. Edeske. Lach. Wil je zeggen Jay Jeffer is er power cut? Hij is uppercut. Han als kushen als Joey power cut. Als Jay uppercut. Hiu kulak aan oanje, hè? Oh, Shelly, mission.